Wij stellen je voor Teddy Witjes, de 19-jarige voetballer uit de Kniepen, tot mij oranje mij onder het Paralympisch CP-voetbaltoernooi. Handicap. Ik heb vroeger bij mijn moeder in de geboorte vastgegroeid eten bij nog weer een zuurstoftekort. Toen heb ik een hersenbeschadiging opgelopen. Bij CP-voetbal wordt er saans spelen. Maar er binnen meer verschillen met gewone voetbal. Maar dat klopt, ja. De goals zijn een stuk kleiner. Ja. En het veld ook? Ja, ook. We spelen nog weer eens S10 tegen S10. Ja. En dan nog weer zonder buitenspel. Geen grensrechters dus. Nee, maar die zijn er toch. Die zijn er toch? Ja, die zijn er wel. Teddy voetbalt ik bij Rit Zwart. Maar dat is net bepaald hetzelfde als Oranje. Het niveau van Rit Zwart is 10 keer lager dan... dat me nog weer anders. Ja, dat moet ik even anders zeggen, denk ik. Het Nederlands CP-team is dus best wel goed. Maar daar trainen de jongens dan ik hut voor. Mijn moeder nog weer 5 keer per week trainen. Dus, ja. 5 dagen in de week ook echt? Ja, meestal wel, ja. Dus, ja. 5 keer in de week trainen op Papendal. En een soort oefenwedstrijd spelen in gewone voetbalclubs. Ja, maar daar winnen we nog weer best wel vaak, ja. En hoe is dat voor die tegenstanders? Ja, dat is wel een beetje lastig, ja. De doelstelling van Rio? Om zijn doelstelling is toch de halve finale bereiken. Misschien zit er nog wel meer in dan als maar nog weer dat de halve finale is. Ja. Zullen we dat afspreken? Als je de halve finale haalt, dat dan ook gewoon een medaille mee naar Friesland komt? Ja, ik mag het hopen, ja. Nou, dat spreken we dan bij deze af. Willen je meer weten van Teddy Witjes? Papendal of de Kniepen? Pokémon ja of nee? Goud als reserve of zilver als basis? En weet er wat er kiest uit zulke soorten dilemma's? Ja, als het moeilijk is. Zorg op omroepfriesland.nl.